Nederland heeft een traditie in het vastleggen van dit soort dingen. En daar willen wij heel graag in meegaan. Je hebt natuurlijk tegenwoordig al die nieuwe media. Maar de schilderkunst is ook gewoon een ontzettend mooie manier om te laten zien hoe de kust er anno nu uitziet. We hebben een pool van vaste kunstenaars, daarvan zijn er 5 nu aan boord. En per provincie nodigen we ook een aantal regionale kunstenaars uit. Vandaag zijn er dus 3 Friese kunstenaars aan boord. En voor woensdag is er plek voor 1. Ook later in de zomer is er nog meer plek hoor. Maar voor deze woensdag gaat het tussen deze 3 Friese kunstenaars. Ja, wij komen met z'n trein uit Friesland en aan het eind van de dag wordt er 1 uitgekozen. En ja, nou ja, ik doe mijn best, dus ik hoop maar dat dat goed komt. Veelt dat nou een beetje als een wedstrijdje, als een examen? Nee, ik doe gewoon mijn eigen werk en ja, als ze het goed vinden dan is het mooi. En anders dan, ja, net iedereen kan mijn werk goed vinden. Ik vind het mooi nou. Ja, het is mooi. Mooie luchten. De zee is een beetje grijs, maar ja. Wel mooi hè? Schitterend eigenlijk. Omdat er net een soort jilt is, maar de organisatie van Kustwerken creatief wezen om het project aan goed eind te brengen. Subsidies worden steeds moeilijker en een van de oplossingen die we hebben bedacht is het verkopen van de panorama's. Maar daar is wel een maar aan. De doeken moeten voor de tentoonstellingen altijd ter beschikking blijven. Als ik die kant op zie, dan zie ik een hele mooie fjouwenkant, gebouwen en rode strepen en mooie dik en de zee die zit er station aan en de loft die heel donker is en dan weer heel licht. Ja, dat vind ik wel mooi om vers te lezen. Onder de eye van de dag valt het besluit van de jury. Skielge van de Noordzeeasjoen zal schilderen worden door Margreet Boonstra. Doek maar 2 kilometer lang en 50 centimeter breed worden. Door beide Friese kunstenaars komen, naar alle gedachten, verderop in het project onder beurt.